Al jarenlang zijn kerken ontzettend belangrijk voor het werk van Dorcas. Maar wat kan Dorcas voor uw kerk doen? Jan Jacob, op de website van Dorcas staat dat wij ook zondagse diensten verzorgen. Wat houdt dat precies in? Dat verschilt een beetje van kerk tot kerk. In de regel word ik uitgenodigd om als dominee of als voorganger een dienst te verzorgen. Dat kan de hele liturgie zijn, dat kan alleen de preek zijn. Maar hoe dan ook, het is niet een reclamecel voor Dorcas. Het zijn preken die gaan over hele Bijbelse thema's, zoals armoede en gerechtigheid. En op basis van die thema's wordt een preek verzorgd en soms een hele themadienst verzorgd. En dat doe ik door het hele land bij verschillende kerken. Ik doe dat niet alleen. Er zijn meer voorgangers, er zijn meer dominees die dit doen. En er zijn natuurlijk ook kerken die zeggen, we verzorgen onze eigen preek en we willen een presentatie. En volgens mij is dat hetgene waar jij om de hoek komt kijken. Ja, dat klopt. Ja, wij geven inderdaad ook presentaties. En dat doe ik ook niet alleen, want ook daarvoor hebben we verschillende mensen die daarbij helpen. En dat kan ook heel afhankelijk zijn wat de kerk wil horen. En bijvoorbeeld een kerk kan verbonden zijn met programma's in Tanzania, omdat ze daar al jarenlang voor collecteren. Nou, dan kunnen ze daar een presentatie over krijgen. Of over een bepaald thema, zoals de zorg voor kinderen of voor ouderen in onze programma's. Dat is altijd aan te passen op wat de kerk behoefte aan heeft. Nou heb ik ook gemerkt in de tijd dat ik bij Dorcas werk, dat het veel meer is dan alleen een preek, presentatie of collecte. Ik kom namelijk veel bij kerken die op de een of andere manier betrokken zijn bij de Dorcas voedselactie. Wat kan Dorcas nou doen voor een kerk als het gaat om de voedselactie? Ja, de voedselactie is een ontzettend leuk middel voor de kerk om iets voor Dorcas te doen. Je kunt een locatie zijn, een inzamellocatie, waar de voedselpakketten ingezameld worden. Dus waar mensen uit de gemeente of uit de omgeving van de gemeente de voedselpakketten kunnen brengen. En dat wordt allemaal begeleid vanuit Dorcas. Ja. Maar het is ook mogelijk om een collecte te doen voor de Dorcas voedselactie. Waarmee dan in de landen van onze programma's dan de voedselpakketten worden aangeschaft. Nou ben ik zelf lid van een kerkelijke gemeente die het heel leuk vindt om zelf dingen te bedenken. Zelf in actie te komen. Wat nou als ik als kerk of andere kerken in Nederland zelf dingen willen verzinnen? Wat kan Dorcas daarvoor betekenen? Ja, daarin kunnen wij ook meehelpen denken. Wij hebben een aantal mogelijkheden al bedacht, zeg maar. Hè? Ideeën om te geven aan kerken voor elke leeftijdsgroep, voor oud en jong. Maar een kerk kan natuurlijk inderdaad ook zelf bedenken wat ze willen doen. En dat kunnen we ook meehelpen uitvoeren door materialen te verstrekken, door presentaties te geven tijdens de actie. Kun je één voorbeeld noemen van een actie die jou heel erg heeft aangesproken bij een kerk? Ja, ik vind zelf een hele leuke actie altijd om een running dinner te gaan doen. Waarbij je met elkaar als gemeente gaat eten in verschillende huizen van gemeenteleden. En iedereen die kookt iets anders. En op die manier ben je heel erg met gemeenteopbouw bezig. Met oud en jong, door elkaar. Maar ondertussen ondersteun je ook nog een goed doel van Dorcas. Wat leuk. Ja, dat zijn hele leuke acties. Bent u hier enthousiast over geworden? Neem dan nu contact met mij op. Dan gaan we samen kijken wat Dorcas voor uw kerk kan betekenen.